Oh. Wat is dat? Baby. En hoe noemt de baby? Nee. Hoe noemt ze? Emil. Zij is naam Emil. Nee, wij gaan mama. Ja. Wat is En moet Emil ook op het potje? Ja. Oeh, moet hij op het potje? Nee. Nee. Kijk, tegen de nu mag baby Emil een keer mooi lachen. Cheeseballen. Michel, wie is dat? Ja. Is dat jouw broer? Dat is Bibi en Wil. En wat gaat mama nu doen? Dat is een kakkerdak. Is een kakker? Dan moet hij dan niet op het potje? Nee. En wat gaat er dan gebeuren? Kakkerdak. Wat gaat er dan nu gebeuren? Ik zie ook een baby. Ja, Jules was ook een baby, hè? Nee, niet mijn baby. Ik was ook een baby. Jullie waren ook baby's, hè? Een baby. Ja. De sweetkaka en zijn pamper heeft pipi gedaan in zijn pamper. Pamper 30.